Wij hebben gedurende de onderhandelingen dit punt een aantal keren aangekaart. Zoals de COHO er nu uitziet, zijn we akkoord gegaan. Dus 6 jaar met verlenging van 2 jaar. Wat ik prettiger vind nu dan vergeleken met het begin, is dat er duidelijkere afspraken zijn gemaakt van onder welke omstandigheden en voorwaarden de verlenging zal plaatsvinden. Dus het schept duidelijkheid. Ik kan me nog herinneren, in een persconferentie is mij gevraagd toen, 6 jaar, vind je dat niet te lang? Als je mij zou vragen, dan had ik nooit gedacht dat corona 2 jaar hier zo actief zou zijn. Dus ik begin een beetje te relativeren. We zijn akkoord gegaan met de teksten en we zullen ons inspannen om te voldoen aan de voorwaarden. De voorwaarden zijn in lijn met het masterplan wat Aruba zelf heeft ontworpen voordat het landspakket kwam. Dus we kunnen niet zeggen dat het allemaal afspraken en voorwaarden zijn die volledig een andere richting uitgaan. Er zijn een aantal verschillen, maar het overgrote deel, voor meer dan 80%, is volledig in lijn met onze eigen doelen en de eigen wijze waarop Aruba vindt dat Aruba uit de crisis zou moeten komen. Dus all in all zijn we tevreden met de hulp die we hebben gekregen. De hulp komt met voorwaarden, dat heb ik altijd hier in Aruba ook uitgelegd. Dus nee, ik kan niet zeggen dat we ontevreden zijn. Gelet op de omstandigheden zijn we tevreden met wat we nu hebben. Ja. En dat geldt voor mij ook zo. Kijk, wat ontzettend belangrijk is dat je het doel voor ogen moet houden. Het middel is financiële steun en het middel is met elkaar afspreken hoe je het land sterker maakt door hervormingen. Maar het doel is een sterker Aruba. Een plek waar je goede scholing hebt, waar goede gezondheidszorg is, waar je fijn kan wonen en werken. Een bloeiende economie en natuurlijk ook het thema wat ik heel veel gehoord heb in de gesprekken hier. Een autonoom land dat sterk en krachtig en trots mag zijn en waar je met plezier woont en werkt en leeft. En dat is het einddoel. Wat we moeten doen om daar te komen, daar wil ik heel graag aan bijdragen. Uiteraard met als belangrijkste datgene voor ogen wat Aruba zelf graag wil.